Ja, dit is allemaal wieten, hè? Maar Ja. Wat heb je bij? Oh, daarvoor. Even kijken. Twee plantjes mee, twee stokjes. Plik, plik, plik. Wat is erbij? Ja, kijk. Vaske groente en fruit binnen van levensbelang. Dat weten we alle jaar. Maar net elke nien kan het hem permitteren. Meer dan 600.000 Nederlanders hebben zo'n leeg inkomen dat ze het in voedseljaar moeten omrennen. Bovenin zitten de grootste, ja. Ja, precies. Daar tenminste, daar ik niet wel, maar... Zo. We zijn wel lang zo binnen. Ja. De schatting is dat in Friesland en Amsterdam 40.000 mensen gaat. Ze eten te min vaste groente en fruit, leven langer met een minder gezondheid en gaan er toch ook nog eens gemiddeld zo'n jaar de deur. De stichting Sociaal Vitaal is 3 jaar lang een sociale pluktuin in Nijwanne begonnen. In de strijd zijn voedseljarmoede en sociaal isolement. Later kwam de stiepen van de gemeente Heerenveen bij. Mensen met een leeg inkomen mogen in je kleine weken biologische groenten en fruit plukken. Vergees. Die is een mooie ui. Pluk je die? Ja. Goed zo. Ja. Moet er nog bos uit daar? Ja, dat kan ook. Ja, dit moeten we allemaal hebben, hè. Dit ziet er prachtig mooi uit. De tuin in Nijwanne levert eten aan meer dan 300 huishoudings. Streekrucht vanuit de tuin en via de voedselbank. Ik heb nog meer. De kracht van de tuin zit in de net vrij blijvende aanpak. Cliënten van de sociale dienst en de voedselbank worden actief wiest op het bestaan van deze tuin. Postcode, de 4 cijfers en de letters. Telefoonnummer. Spreek je ook Nederlands? Ja. Oké. Ik ook. Jij ook. Heel goed, hoor ik. Je kan echt goed Nederlands. Ja, jij gaat natuurlijk ook al naar school. Wat betekent dat? Met hoeveel mensen je bent in je gezin? Zijn jullie met 1 kindje? Of? Ja. Ja. Dus, ja. Deze? Of je wil meehelpen in de tuin. Vroom, vroom, vroom. Waar zullen we beginnen? Zullen we even een stukje naar achter lopen? Ja. Wil je zelf de venkel oogsten? Ja. Kijk, en ik heb hier nu de vlaggetjes staan. Ja. Dus dan mag je hier tussen oogsten. En je kan hem gewoon onderaan afsnijden. Moet ik helpen? Ja. Kijk, je kan hem een beetje aan de kant drukken en dan zo. Oh, lekker. Zo. Als hij los zit, ja. Ja, dankjewel. En je mag er zoveel als je wil van de venkel. Dus ik weet niet, 1 is goed? Ja, 1 is goed. Ja, is dat 2 kilo? Dat is mooi. Dan mogen die ik dus. Alleen de tuinwoner dan? Nou, en anders zeg je het maar, dan moet ik gewoon even helpen. Ja, dat is goed. Waar binnen die beziekers van de pluktuin? En wat is haar een verhaal? In deel 1 van dit twaalloek volgen we 2 beziekers. 13. Waar staan die dingen? Oh ja, zie zo.
Ik ben geboren in Woerden en mijn moeder heeft me altijd geestelijk mishandeld. Door haar heb ik ook 16 jaar in therapie gezeten. Ondertussen kwam ik erachter dat ik dus borderline had. En daardoor ben ik dus ook in de problemen gekomen. Borderline is een stoornis, waaronder een gat in je hand. Je bent prikkelbaar. Je wil altijd horen dat je het goed doet. En dat je hebt ook faalangst en dat soort dingen. Dus deze krijg je via de nieuwsbrief ook? Ja, klopt. En dit kan je dus ook in de app vinden. Maar we hebben deze ook altijd gewoon liggen. Dus deze kan je meenemen als je over de tuin gaat. Als dat fijn is en makkelijk. Ja, maar je kan in ieder geval van tevoren vast kijken van wat je wil komen oogsten. Kunnen we even een rondje door de tuin doen? Want je was hierop gewezen via Stichting Leergeld? Nee, ik ben eigenlijk hier vanwege het feit dat ik getroffen ben door de zogenaamde toeslagenaffaire. Wij zijn hier naartoe gekomen vanwege de toentertijd hoog opgelopen spanningen in Kosovo. En is er een oorlog geweest in Kosovo tussen de toenmalige leger van Milosevic en de etnische Albanese. Dat is de reden waarom wij naar Nederland zijn gekomen. Ik kende geen andere situatie dan spanningen en angst dat het leger en de politie binnen kan vallen en je familie mee kan nemen of jouzelf iets aan kan doen. En later als middelbare scholier de angst om opgepakt te worden omdat je les in je eigen taal volgt. Je liep wel vol adrenaline, want er werd ook op leerlingen geschoten, ook wel van achteren. En dan was een keertje een jongen die ook een paar meter doorliep nadat hij geraakt was. Omdat hij dat eerst niet voelde. En ineens zakt hij neer. En ja, je mag dus niks doen. Je moet vooral doorlopen, anders kan het jou ook overkomen. Dus ja, dat is zo'n beetje mijn jeugd geweest. Ja, survivor, dat ben ik. Ik ben een overlever. Ik heb al 7 keer op het randje van de dood gelegen. Dus, en mama's taxi, mam's taxi. Ik ben natuurlijk een mama. Al zie ik ze niet vaak. Dus. 14 jaar geleden ben ik ruim 5 jaar lang alcoholist geweest. Ik zat dan 2 kratten bier per dag. Voordat ik ging werken nam ik 2,5 liters of zo. En dan als ik uit mijn werk kwam, dan ging ik niet naar huis. Nee, dan ging ik de kroeg in. Want ja, dat was mijn leven. Dus, en dan bleef ik daar tot sluitingstijd. Dan ging ik naar huis, ging ik even slapen. En dan ging ik de volgende ochtend om, weet ik veel, 6 uur, 5 uur weer mijn bed uit. Omdat ik nu aan het werk moest. Dat heb ik jaren zo gedaan. Ik ben van beroep tolk en vertaalster in de Albanese taal. Het leven van een moeder met 2 jonge kinderen, alleenstaande moeder, is niet makkelijk. Hoi Marjoke. Je hebt natuurlijk voor je kinderen opvang nodig en daar maakte ik gebruik van. En dat ging allemaal zijn gangetje, zou je zeggen. Totdat er een brief op de mat valt, een blauwe brief op een vrijdagmiddag. En dan stort de wereld ineens in, want het is al niet gemakkelijk om alle ballen in de lucht te houden. Hè? Alleenstaand, 2 jonge kinderen en dan komt er zoiets op je pad. Nou, dat ontregelt je totaal.
Ik heb toen de tijd de keuze gemaakt om te proberen de schuld dan zo snel mogelijk terug te betalen. Want ja, er was niet mogelijk om die schuld, ik noem het maar schuld, maar dat is eigenlijk geen schuld. Dat kon niet in 2 jaar, dus dat moest dan zo snel mogelijk. En als dat niet gebeurde, dan allerlei maatregelen en dergelijke werd er gezegd. En ja, ik gaf aan dat heel lastig zou worden voor mij en legde mijn situatie uit. Maar de medewerkster van de Belastingdienst die vertelde heel koeltjes dat ik het leven anders had moeten inrichten. Ik ben eigenlijk in de bijstand gekomen nadat ik dus voor de 3e keer getrouwd was en dat ik hem uit huis had gezet. En ja, toen ben ik in de bijstand gekomen. Nou, en zo verandert je leven dan in 1 klap van een tolk die haar leven goed op orde heeft en een goed boterham verdient en nooit hulpbehoevend is geweest, in iemand die in financiële problemen daardoor geraakt is. En niet alleen financieel, maar ook qua gezondheid gaat het niet geweldig. Het leven is niet zo voorspelbaar als daarvoor, voor de toeslagen. Ik had een vrij stabiel leven in de zin van dat ik wist wat ik kon verwachten van mijn leven. Het was ook niet zo gemakkelijk, maar na die toeslagen heeft het leven toch wel weer een andere wending genomen, waardoor je meer met de dag moet leven en het moet bekijken. En ja, dat is ook lastig. Ja. Je vertelde dat je zelfs bang was dat je kinderen zouden weggaan, gehaald worden. Ja, daar was ik heel bang voor, want in die periode werden heel veel kinderen weggehaald en ook veelal onterecht eigenlijk. Ja. Dan denk je van nou, die angst was dus ook niet zo onrealistisch dat dat ging gebeuren. Want dat gebeurde dus bij ouders bij wie de toeslagen teruggevorderd werden. En zeker als je niet de juiste naam had. Dat blijkt nu dat dat ook is gebeurd. Discriminatie op naam, ja. Ja. Keer 8 euro. Nou, toetjes die neem ik bijna nooit, want ja, in alle toetjes zit wat suiker. Ja, behalve yoghurt. Hangt er vanaf wat voor yoghurt. Als je er iets doorheen doet, ja, dan gehakt. 1,79. Hoeveel gram? 250 gram. Oeh, schouderkarbonaatjes. Die zijn ook erg lekker. €4. Zeehuis is 2, 3, 4, 4 en 4, 5, 6, 7. €7. Dat is te duur. 7, 8, 9 euro. €70 leefgeld in de week. En daar mag ik mijn boodschappen van doen. En ja, dat was wel eens lastig. Als ik in de winkel ben, dan probeer ik ook te bedenken wat ik dan de week erop ga eten. Niet dat dat altijd lukt, want ik doe het eigenlijk per avond als ik, of per dag.
Want vlees, ja, dat eet ik zowat nooit. Bijna nooit, omdat het gewoon ontzettend duur is. Ja, tegenwoordig is het niet vanzelfsprekend dat mensen aan eerlijk eten kunnen komen vanwege de prijzen, de inflatie. De verpakkingen in de supermarkt worden steeds kleiner en de prijzen hoger. En dat merk je aan je portemonnee. Heel hard. Volgende keer. Alles is heel veel duurder geworden. Net zoals wasmiddel. Ja, dan moet ik echt kijken naar de reclames. Ik heb allerlei psychosomatische klachten, waardoor werken op dit moment ook niet gaat. En ik weet dat ik aan het werk zal gaan. Alleen mijn lichaam en verstand moeten ook meewerken. 13, 14, 16, 15, 16, 17, 17, 35, 43, 44, 45, 45. Op dit moment zijn we hulpbehoevend. We zijn niet arm geweest, maar op dit moment wel even hulpbehoevend. En het is heel mooi dat de pluktuin voor ons in elk geval wat verlichting biedt door wat gezonde groenten op te halen. Dat helpt natuurlijk zowel de geestelijke als lichamelijke gezondheid vooruit te komen, hoop ik. Want voeding doet een hoop met je. Niet voor niets laten voeding jouw medicijn zijn, zei de grondlegger van geneeskunde. Hé, daar was ik alweer. Nou, ik denk dat ik rond de 45 zit. Oké. We gaan het zien. Ja. En deze 50 cent. Stond buiten. Oké. 50 cent stond hij op. Nou, dan dat ben zitten we ik voor mij goed. Ja. Dan komen we uit op 43,85 euro. Nou ja, dat is helemaal goed. Biologische dingen hebben niet altijd één en dezelfde mooie vorm. Eigenlijk is dit ook wel heel mooi, maar wat ze tegenwoordig mooi noemen is dat dat allemaal dezelfde grootte moet hebben en breedte en kleur, dan weet ik het allemaal. Maar zo hoort het in de natuur. Hè? Zoals wij mensen verschillend zijn, zijn de groenten ook. Als je een stukje komkommer uit de supermarkt hebt, je kan wel proberen te ruiken. Nou, dan ruik je het niet. Tenminste, ik dan niet. En als je ogen dicht zal doen en je niet zal weten wat voor groente je in de hand hebt en je begint te eten, zal het niet weten wat het is. Een soort van rubberachtig iets. Daarom ben ik ook zo blij met de tuin. Want daar hebben ze wel biologische groenten. Want ja, dat is gewoon veel lekkerder dan uit de winkel. Ik ben blij dat ik zit, zeg. Jezus, mina. Ja, kijk eens aan. Oh, even die even slijpen. Ja. Ik ben dat wel doen, hoor. Nou, gelukkig dat het een beetje gaat. Anders dan, Ja, anders had ik je ouder gewoon op uitgestuurd.
Wat had je erop uitgestuurd? Ja, jou. Oh, mij? Ja, ja, dat mag altijd. Hier zijn ze. Ja, dankjewel. Gearriveerd. Gearriveerd bij de Rode Biet. Oh. Vorig jaar ben ik voor het eerst gegaan. En ja, dat beviel me eigenlijk direct goed. Eind november, begin december kunnen we bij de tuin. En ja, ik ga elke vrijdag en ik ga dan rond 10:30, 11 uur. Want dan weet ik dat het niet zo druk is. Want anders krijg ik weer te veel prikkels. En dat vind ik niet leuk. Bijna. Maar het water zal dit wel doen. Jo, mens. Diep naar de grond. Hoe ouder, hoe wijzer. Oh, lekker. Die tuin is gewoon heel erg belangrijk, want groenten zijn gewoon heel erg duur in de winkel. Dus ja, voordat ik dus bij de tuin kwam, at ik weinig groenten. Het is een hele fijne omgeving. De sfeer is goed. Vooral omdat het natuurlijk biologisch is, dat trekt aan. Want je gaat iets eten waarvan je zeker weet dat het gezond is. En ja, dat heb ik wel nodig, want er zijn heel veel zaken waar ik rekening mee moet houden met voedsel. En ja, dit beantwoordt dan mijn behoeften heel erg. Ik vind het een heel goed initiatief. Ja, ik ben heel blij dat het bestaat. Ze zeggen ook, Son, als het nou niet lukt met je lichaam, dan app je een dag van tevoren. Dan maak ik een pakket voor je klaar en dan kan je het gewoon meenemen. Ik zeg, nou, dat is goed. Dus ze zeggen, we doen dat niet voor iedereen, zegt ze. Maar ze zeggen, ik weet hoe jij zit met je lichaam, dat je het niet altijd zelf kan. Dus dan maak ik een pakket voor je en dan kan je dat gewoon meenemen. En als je dan nog wat extra's wil, dan kan ik het op de dag zelf ook nog eventjes voor je plukken. We gaan lekker een hapje eten. Maar dan ben je toch tegenwoordig veel Daar gaat het mee. Ja. Ik vind de jongeren niet. Mensen zitten soms, als ze het moeilijk hebben, of het nou ziekte is of financieel of sociaal, zijn ze geneigd natuurlijk om zichzelf terug te trekken. En ja, dan liggen er allerlei verslavingen op de loer van veel op scherm of binnen zitten of gauw even een magnetron maaltijd naar binnen werken. Wat zit erin? Hier zit prei in, hier zit een beetje roomboter, er zit wat crème fraîche door, een beetje spinazie, een beetje ui en polenta van dat maïsgeritsmeel. Als je hier bent, dan helpt het je dit enorm om te activeren. Dank u wel, dank u wel. Kijk, eens voor jou, alsjeblieft. Als je de eerste stap kunt maken om hierheen te komen, dan komt het allemaal vanzelf. De mensen, de sfeer, de rust. Mogen we een stukje nemen? Absoluut, gaat u gaan. Dank u wel. Eet smakelijk alvast. Wat een feestje. Weer lekker eten. Je hebt gelijkgestemden hier ook. Je hebt meer mensen die dus beperkingen hebben en zo. Dan kan je gewoon je ei kwijt. Je hoeft niet altijd met mensen te praten, want als je aan het oogsten bent, ja, dan meestal doe ik dat liever in mijn uppie dan dat ik met veel mensen ben. Maar als ik dan weer hier kom en iets ga thee drinken of koffie, whatever, en alle koekjes opeet, dan dat is gewoon weer gezellig. Dus ja, ik kijk eigenlijk elke vrijdag weer uit naar mijn uitje naar hier. Ik vind het nooit leuk als het november is, want dan houdt het op. En dan moet ik wachten tot april. Dus ja, dat vind ik niet zo leuk. Ja, we zijn... Oh, die moet je van voren zetten. Ik ben eigenlijk 14 jaar geleden, van de ene op de andere dag ben ik gestopt. Zonder hulp, zonder medicijnen, zonder AA of zo. Ik heb het zelf gedaan. Ik heb geen terugslag gehad. Ik ben nu gewoon 14 jaar nuchter.
Ik heb in de poging om alle schulden af te betalen, heb ik ook in de nacht vertalingen gemaakt. Naast het werk wat ik overdag deed. Dus ik heb ook niet altijd een volle nacht geslapen. En ja, dat voel ik nu. Uitgeput. Uitgeput, ja. Ja. Ik heb geld eigenlijk nooit belangrijk gevonden, nog steeds niet. Het is handig als je het hebt, maar ik moet het er maar mee doen. Ik kan gewoon niet anders. Ik haal wel mijn energie uit lieve kinderen en familie. Maar het zal wel even duren, denk ik, voordat ik weer de oude ben. Het meeste is waarschijnlijk mijn eigen schuld geweest. Maar ik denk ook wel dat ik met een paar dingen heel veel pech heb gehad. Ja, als ik het allemaal had geweten, had ik het anders gedaan. Maar ja, goed. Dat ik weer verder kan zoals vanouds, daar verlang ik naar. Ik wil ook een keertje leven in plaats van moeten overleven. Want het leven gaat op deze manier wel heel snel voorbij. En ja, wat neem je dan mee? Alleen wat herinneringen. Maar die hebben we helaas niet zo heel erg veel van de tijd van moeten vechten, werken. Kinderen zich moeten schikken aan allerlei situaties, uitdagingen. En ja, dat noem ik dan overleven. Perilin, toen ben ik in een burn-out terechtgekomen. Ja, en dat wie op een gegeven moment zo erg dat ik net meer goed kon functioneren. En op het moment dat ik erachter kwam, wie het eigenlijk al te laat. En toen dacht ik van, nou, misschien kan ik wel met behulp van de tuin weer reïntegreren.